Frits, we gaan praten over het CDA. We hebben het al even gehad over dat er misschien een leider is opgestaan. Althans, eentje heeft zich toch wel behoorlijk gemeld nu. Zullen we even luisteren hoe hij dat heeft gedaan? Dat was heel ingewikkeld. Ja. Ga maar. Hey. Staatssecretaris, nieuw kabinet. Mijn gevoel zegt van top tot teen. Rain and wind and weather, hell bent for leather, wishing my gal was by my side. Als de partij nu een beroep op u zou doen als politiek leider, is dan Henk Bleker de man die daarvoor wegloopt? Ja. U doet dat niet? Nee, want we hebben een aanvoerder. Move 'em on, hit 'em up, hit 'em up, move 'em on, hit 'em up, rawhide, cut 'em out, ride 'em in, Als er uit oost, noord, zuid, west geen paarden zijn aangetroffen, ja, dan laat niemand de kar stilstaan. Zo is het toch? Zou die niet een hele goeie zijn? Oh, het zou best kunnen. Hij toert door het land heen, trekt volle zalen met CDA'ers en is daar ook redelijk populair. Binnen zeg maar, de top van het CDA wat minder. Die vinden dat hij te populair bezig is en allerlei programma's en nog wat over alles en nog wat. Jaloezie? Misschien wel voor een deeltje. Maar hij trekt volle zalen en praat in die zalen ook over veel meer dan natuurlijk alleen landbouw. Maar dat moet eigenlijk ook gelden voor al die andere CDA-politici. Hij zou het wellicht ook wel kunnen. En hij wil het ook eigenlijk wel. Hij zegt, ja, als er niemand is, dan ben ik eventueel wel beschikbaar. Nou, dat betekent in feite, ik ben beschikbaar. En zo zijn er meer. Ik bedoel, Marja van Bijsterveld vandaag bij ons in de uitzending Rutte Support. Die zei ook van, ja, draaien van, het is niet mijn ambitie. Ik zei, ja, maar we hebben een lijstje. Er staan allemaal namen op. Camille Eurlings konden we doorstrepen. Jan Kees de Jager konden we doorstrepen. Maxime Verhagen konden we doorstrepen. Kunnen we uw naam ook doorstrepen? Nou, dat duurde toen een tijdje. Nee, ik hoef niet van dat lijstje af. Dus iedereen laat het wel boven de markt hangen. Aan de andere kant, het zou natuurlijk ook raar zijn als de hele top van het CDA zou zeggen, wat er ook gebeurt, wij zijn niet beschikbaar. Dan is zoiets van, niemand wil de vierde boedel nog leiden op een gegeven moment. Kortom, dat die mensen een beetje aangeven van, oké, als het dan echt moet, dan ben ik wel beschikbaar. Is logisch, maar bij Henk Bleker zit er wel iets onder van, nou, ik zou het wel willen. Nou, Jack de Vries was vanavond te gast bij De Wereld Draait Door. En die zei, ja, ook al zou ik wel willen, dat kan nu even niet. Ik ben daar toch te veel in de beeldvorming, ben ik te veel beschadigd geraakt. En dan doelde hij eigenlijk op de affaire die hij had met een dame die bij het leger werkte. Toen hij daar ook voor verantwoordelijk was. Geldt zo'n affaire van Bleker ook als een belemmering, denk je? Nou, ik vind dit een hele andere. Ik bedoel, vroeger Smeltzer had ook een vrouw die veel jonger was dan hij zelf was. Willem Aantjes heeft een vrouw die veel jonger is dan hij zelf is. Dat is volgens mij niet het echte punt. Bleker is vrijgezel man, dit is een volwassen vrouw. Telt niet mee dus? Nou ja, enkeling zal zeggen, kijk, mijn moeder zegt dat met een knipoog van oude snoepert. Maar ook met een knipoog van, ja, dat moeten ze allemaal lekker zelf weten. Ik denk dat dit niet echt, dat moet die man echt zelf weten. Ik vind dat de Telegraaf er ook een ding van gemaakt heeft. Jongen. Ja. Maar er komen verkiezingen. Speelt misschien wel mee. Dus de kandidaat zal met een andere kandidaat moeten strijden om het leiderschap van het CDA. Want er komen verkiezingen met meerdere kandidaten. Jij zegt net, Bleker die reist door het land en trekt overal volle zalen. Maakt hij dan een goede kans volgens jou? Nou, ik denk dat hij een redelijke kans maakt als hij zich straks kandidaat stelt. Opvallend is trouwens wel waarom dat nu gebeurt. Maxime Verhagen heeft gezegd in een interview, ik ben niet beschikbaar. Nou, ik wist er heel lang van dat hij eigenlijk dit helemaal niet wilde en dat het niet erbij was. Hij heeft het een keer publiekelijk gezegd. En heeft toen meteen eraan toegevoegd, er moet een leiderschapsverkiezing komen. En ik weet zeker waarom Verhagen dat gedaan heeft. Die heeft dat gedaan om te voorkomen dat de huidige partijvoorzitter, Ruud Peetoom, haar eigen man of vrouw daar neer zou zetten. Nu is het gewoon all in the open. Verhagen zoiets van, ik niet. Dan gaan we het Wie lekker zou dat opengooien. zijn als mevrouw Peetoom haar eigen kandidaat wordt? Nou, wat ik begrepen heb, een van haar voorkeurskandidaten is Jaap Smit, de huidige voorzitter van het CNV. Ook oud-predikant, net als zij zelf. Die zou het misschien ook heel goed kunnen, maar die moet straks wel in de competitie met anderen. Waaronder misschien Henk Bleker en misschien nog een aantal mensen waarvan wij op dit moment niet weten dat ze dat eventueel willen. We hebben een paar gezichten geprojecteerd. Hè? Kunnen we een paar van die gezichten even langslopen? Want jij zegt Jan Kees de Jager en Camille Eurlings, die heb ik echt van het lijstje afgestreept. Die komen... Ja, Camille gaat het voorlopig echt helemaal niet doen. Die heeft zelfs een buik een beetje vol van het CDA om allerlei rollen en achterklappen. Want het is wat dat betreft echt een bende in die partij op dit moment. Had er een achterklap over Eurlings? De laatste verhaal naar Elsevier over allerlei dingen over Camille Eurlings. Daar was hij woedend over. Er wordt echt... Wat voor dingen? Nou, over zijn relatie, over hoe dat ging met de opvolging van Balkenende, eventueel leider, hoe die wel of niet gevraagd zou zijn. Hij verwijt Balkenende allerlei onwaarheden erover te vertellen. Volgens mij heeft hij er ook wel gelijk in. Maar Camille Eurlings gaat het voorlopig echt niet doen. Als het hele CDA hem zou vragen, maar die jongen heeft een prachtige baan op dit moment, die gaat even echt in de luwte. Jack de Vries, nou je zei het zelf al, die gaat het nu, ik heb een andere foto. Jan Kees de Jager hadden we. Jan Kees de Jager, die heeft
keer op keer gezegd, dat is niet mijn ding. Ik ben Maar echt zeer een vakminister. populair, Heel populair, maar gaat het niet doen. Marja van Bijsterveld, nou, laat het open. Als de partij al ze vragen, dan wordt een beetje nee, ja, wordt vloeibaar. En dan gaat het waarschijnlijk... En iemand is als er wel Klink kandidaat. bijvoorbeeld? Die is vooralsnog uitgesloten. Ja? Die staat nu te ver weg? Die staat nu te ver weg en die gaat het echt niet doen. Nee. Noem nog eens iemand die dan wat dichterbij staat. Want we hebben tot nu toe eigenlijk maar Bleker en Van Bijsterveld. Van Haarsma Buma, de huidige fractievoorzitter, dat zou zomaar op een moment kunnen. Of dat de gedroomde kandidaat is, betwijfel ik. Maar dat zou zomaar kunnen dat hij toch in de strijd terechtkomt. Maar die moet dan ook echt in competitie met die anderen. Liesbeth Spies, de nieuwe minister van Binnenlandse Zaken, is iemand die wel gedragen wordt in die partij. Vrij populair is in die partij. Heeft als waarnemend partijvoorzitter dat het goed gedaan, vinden ze binnen die partij. Dus die zou zo ook maar op kunnen komen. En zo'n competitie gaat dat dan net als met Rita Verdonk en Mark Rutte gewoon tegen elkaar strijden, debatteren? Nou ja, dat is wat Verhagen heeft voorgesteld. En 80% van de CDA-leden steunt dat op dit moment. Die hebben zoiets van, wij willen echt nu iets te kiezen hebben. Joop Wijn zie ik nog in het hoekje staan, die gaat dat ook absoluut niet doen. Nee, en Aart-Jan de Geus? Nee, denk ik dat niet. Nee. Alles, al bij al is het nog niet zo gek wat Henk Bleker denkt dat hij een kans maakt natuurlijk. Ja, dan Laten we maakt even hij echt een verschuiven kans. naar de collega's van de dagelijkse tv-show Breaking the News. Wat vinden jullie van Bleker? Nou, ik zit te wachten op ik wil graag een vraag stellen. Hoe kijken jullie aan tegen het feit dat Henk Bleker eigenlijk altijd in het programma wilde komen? Overal. Hij heeft gepraat over Boer zoekt vrouw, over Mauro, over alle dingen waar hij eigenlijk niet over ging. Totdat hij staatssecretaris, totdat zijn departement werd aangevallen op het feit dat hij corrupt zou zijn en de Napoleon van Groningen zou zijn en subsidiegeld heeft gegeven aan vriendjes. Ja. En op dat moment zat hij nergens. Nou, dat is niet helemaal waar. Want wij hebben hem daar toen ook op aangesproken. Dat heeft hij toen ook nog uitgelegd hoe dat zat. En zeg het misschien iets te vaak. Ik ben een groot fan van Henk Bleker dat hij durft te verschijnen in een televisieprogramma, het onze, op die plek. Terwijl Mauro daar zit. En Mauro werd een symbool van regeringsbeleid. En Bleker zat daar en gaf toch wel aan dat hij daar durfde te zitten. En wij merken vaak, zullen we straks nog wel over komen te praten met jullie, dat politici heel erg bang zijn wie er verder aan tafel zit. Ja, dat dus weet jij ook. dan is eigenlijk Henk Bleker een slecht voorbeeld. Want maar hij is nu toch wel een tijdje uit het nieuws. Ik bedoel, ik heb wel begrepen ook dat jullie hem ook wel graag nu in de show willen hebben. Maar dat zijn voorlichters er nu allemaal voor gaan liggen. En je kunt nu even niet met... hij heeft zelf nu zoiets van, ik doe even helemaal niks op dit moment. Ja, nou ja, dat is dus wel... Hij was er helemaal klaar mee. Ja. Maar dat heeft misschien te maken met een privé-kwestie. Als dat hij, zonder dat hij daar iets mis mee heeft gedaan, een relatie heeft aangeknoopt en dat dan uitgebreid in de Telegraaf staat. Nou, volgens mij zit er ook wel de tactiek achter, wat Leopold zei, van dat als je iemand laat praten over een onderwerp wat niet zijn departement is, dan kan die eigenlijk, als de vragen moeilijk worden, kan die zeggen, ja, dat weet ik niet. Het is natuurlijk niet mijn departement. Dat zag ik als een soort slimme mediastrategie. Ja, maar je kunt natuurlijk mensen die een verantwoordelijkheid dragen niet verwijten dat ze niet altijd willen komen wanneer het hun niet zo goed is. Ik bedoel, er is geen verplichting om in een dagelijkse talkshow te verschijnen. Nou, wel als jij op dat moment bovenaan de agenda staat. Dan vind je het een morele verplichting of een publieke verplichting. Ik bedoel, de minister moet naar de Tweede Kamer, dat is een verplichting. Ja. Maar hoeft niet per se in een dagelijkse talkshow te komen. Nee, maar als je je toch al een aantal keren verschijnt, met veel plezier, en als jij dan op dat moment onder vuur ligt, dan vind ik dat je er ook moet zijn. Nou, dat zijn we helemaal met je eens. Ja, wil jij het even regelen, Frits? Nou ja, daar hadden we het gisteren ook over met de PVV. Wat Geert Wilders bijvoorbeeld doet. Die iedere keer duikt gewoon voor alles wat nieuws is. Die twittert alleen. Hij twittert alleen maar, alles in 140 tekens. Ik heb dat gisteren een soort politiek belletje trekken genoemd. Belletje trek politiek van even de boel laten schrikken en dan snel hard wegrennen. Is in zijn fractie ook wel gedoe over geweest. Geert Wilders ontkent dat vandaag allemaal weer. Die zegt dat is allemaal stemmingmakerij. Maar dat is dan wel stemmingmakerij uit zijn eigen fractie. En daar moet hij eens heel goed over nadenken als dat het gevoel is in zijn fractie. Want die mensen balen daarvan. Dat leidt af van het inhoudelijke werk wat die PVV-Kamerleden proberen te doen op dit moment. Of het nou gaat op het gebied van onderwijs, financiën, de zorg, defensie, noem alles maar op. Ik vind wel dat een politicus... kijk, iedereen is meester over zijn eigen woorden en mag ook best een keertje zeggen, ik doe even niks. Maar als je dingen beweert, moet je ook een soort verantwoording afleggen. Al was het maar naar je eigen kiezers toe. En dat gaat dan via de media of anderszins, hoe je dat wilt organiseren. Maar dan moet je dat ook toelichten. Dan moet je bereid zijn toch tot horen en wederhoor en een weerwoord. En er zijn te veel politici die op sommige momenten denken, ik duik even helemaal weg.